Noeke mijne, dat kent je misschien ook nog uit het verleden als de meugen. Alleen tegenwoordig maakt hij zich niet meer meug. Hij is namelijk gestopt met werken. Ik ga in de buitenmars aanvragen. Voor Tjeu Hoebe in zijn buurt, Tjeuke is met pensioen. Buitenmars. Goedenavond allemaal. Allemaal. Ja, heb je een goede reis gehad hier naartoe? Ene niet, maar dat ben ik zo. We komen toen strak hier baan gelopen, ik en mijn vrouwtje, daar stopt een auto. Ik zeg tegen het gaat vragen. Daar draait het ruutje op. Meneer, je hoorde direct dat het een Maastrichtenaar was. Meneer, waar is hij die school? Ik zeg, daar af. Maar nee, zegt mijn vrouwtje, dat is hier af. Zeg, nee meneer, daar af. Vuurt hem weg. Ja, maar zegt ze, wie kent ze zo gaan doen? De oude school is toch hier af? En toen stuurt ze hem daar af. Zeg, ja, daar ligt toch Maastricht. Hé, ik heb niks tegen Maastricht. Pas op, ik heb door mijn half leven gewerkt in de boeven. Verboeingen gemaakt in een psychiatrisch centrum. Gekke werk. Ja, dat werken in de boeven. Gekke werk, echt hoor. Als ik me bedenk dat dit tijdje terug in de gezet staat dat ik burgemeester van Houten moet kunnen zijn. Ja, dan hou ik daarboven en hebben de genodigden gezeten. En nee, die stond te zweten. Kon je je voorstellen wie blij dat ik was een half jaar geleden. Wie ik de papieren in mijn hand hou. Van de boom neverreed. Ik kijk nog eens. En ik spring heel al in de loch. Ik zeg, jippie. Tjukken is met pensioen. En Tjukken hoeft niks meer te doen. Daar is er mij voor vandaag. Ja, maar dat had mijn vrouwtje gehoord. Hè. Wat zit die? Hoest ik niks meer te doen? Stank me een schouw op van die bank. Het is al 3 dagen die papieren te kijken. Het is al 3 dagen op die lui vod. Volgens mij slaapt die vod. Ik zeg, wie wilst toe weten dat mijn vod slaapt? Maar, zegt ze, ik heb die toen strak flink horen snurken. Nu stank me eens op, zegt ze. En dan komt ze een smid. Ik zeg, we gaan weer her. Hier af, wasje. En zo ben ik begonnen met mijn vrijwilligerswerk. Zo zegt ze, nu ga ik tegen schat vertellen. Wat ik zich al jaren geleden al kunnen vertellen, maar dat heb ik zich nooit verteld. Omdat die dag, als ze hem dat gaat vertellen, gaat hij vertellen wat ze daar vertelde, zou ze nooit noemen te vertellen. En daarom ga ik zich dat nu vertellen. Ik hoop alleen, als ik het zich heb verteld, dat ze niet weer gaat vertellen. Want dan kom ik iedereen, hoe ik het weer aan vertellen. Zou ik nou aan het vertellen waarom ik het nooit heb verteld. En die kan geen ding vertellen, die ben blij en die ben goed verteld. Ik zat op de telefoon te kijken. Nu zei ze, heb ze überhaupt wel gehoord wat ik zich heb verteld? Zeg, ja zeker, en ik heb alles opgenomen. Opgenomen, waarom dat? Zeg, dat kan ik stopzetten. Ja, zei ze, nu stig voor altijd hier best, gewoon voor het werk verdelen. Ik doe de helft van het werk en doe deze ook half het werk. Ik ga nu boven alle kamers zuigen met de zuiger zonder zak en doe zuigs alles onder met de zak. Zeg, geet niet. Zuiger vergeten. Komt die honger? Best u wel klaar? Ik stond op de bank. Je zegt, ja zeker. Ja, maar daar in de keuken ligt er nog van alles. Zeg, ik heb zo gezegd dat ik half werk moest doen. Zo zei ze, nu ga ik naar de markt. Boven de boom daar boeten, zei ze, daar liggen al die blaaier. Daar kan ze ook de helft van opruimen.
Vang die worden weg. Komt die terug, zal ik alweer op een bank. Zeg, zei ze, heb ze die blaaier nog niet opgeruimd? Zeg, waarom dat? Dat zijn die blaaier. Wie komt ze daarbij? Zeg, die van mij hangen nog aan de boom. Ja. Boodschappen, zei ze, dat kennst u ook eens gaan doen. Zeg, vrouwtje, de weet toch, ik ga niet graag naar al die winkels. Ik ga wel even het terrasje pikken. Lekker een tasje koffie drinken hier of daar. Trouwens, en nu hier in eigen dorp hebben we nu denk gekregen. Brood nodig, bij Nicole. Maar, jong, daar hebben ze lekkere koffie. Daar heb ik de dag 2 tassen koffie gedronken, cappuccino, 2 nonnenvoeten, 3 stukken vlaai, 6 bonbons. Ik was blij dat ik boete was. Ja, anders zou ik moeten betalen. Ja, ik kom thuis, zei ze, hier liggen de boodschappen. Daar ligt alles gereed voor het avondeten te maken. Dat kennst u nu ook eens gaan doen, want ik ben uitgekookt. Zeg, als ik dan het eten maak, wil ze mij dan de broodkorter maken die ik me heb gekocht. Die broodkorter maken, zei ze. Nee, die stiet mezelf om. Die laat me stikken. En toen dacht ik, stik maar. Hebben ze mezelf omgeneerd. Ja, ze zei het nog, het ziet niet uit, wat heb je gedaan? Ik zeg, ja, nee, maar ze is wel heel goed mijn schoenen. Ja, wat vind je ervan? Toen zei hij in één keer, ik weet niet of het weet, maar er is 2 verschillende schoenen aan. Zeg, dat is sterk. Boven in de kast steekt nog zo'n paar. Ja, het is modern, zo'n gelakte schoenen, want ik zie nu iedereen met kleuren schoenen. Ik ging les naar het voetballen kijken. Daar rende een voetballer een trein op met 2 sneeuwwitte schoenen. Zeg, best tegen de gole getter. Nee, zei er, de stukken door. Ja, de zegste gaat stukken door. Ik doe ook vrijwilligerswerk hier in Born, een oud klooster. Heb ik een paar gaten toegemaakt. En in één keer moest ik heel erg naar de wc. Ik rende door de gang, loop ik me daar tegen een non aan. Echt waar. Die kap verbinden van de kop af. Ik zeg, sorry. Die kijk onder die kap door, zegt ze. Zijt gij geest en zoekt God? Zeg, nee, ik ben teuken en ik zoek de pispot. Ja, maar dat is nog niks. Nu kom ik toch regelmatig. En dan komt hij aan. Teuken hier, teuken daar, teuken zus, teuken zo. En ene keer deed ze die kap omhoog. Zei ze, teuken, wilst u niet eens bij mij blijven slapen? Ik denk, ik met een non naar bed. 2 onder 1 kap. Ik zeg, mijn leven, een gezorgd, dat kan ik toch niet maken? Ik zeg, als ik met u naar bed ga, dat vindt moeder overste nooit goed. Maar, zei ze, die is al heel lang begraven. Ik zeg, dan kan ik het gaarroet niet doen, die draait zich om in het graf. Maar teuken, zei ze, dan komt ze toch nog een keer. Ongelooflijk, hè. Die meent dat ik alles vrijwilligerswerk doe. Kom, zeg. Ik heb toes genoeg vrijwilligerswerk met mijn eigen vrouwtje, zeg. Ja, want die zei nog tegen me, kom eens kijken, niet? Die deuren, de verf hier af. De kozijnen, de verf hier af. De traptreden, de verf hier af. Hier af, hier af, hier af, hier af, hier af. Ik zeg, oh, al af. Papa. Ik ben met pensioen, hè. Toen zei ze, hier steekt de pot verf, kan ze beginnen? Ik zeg, ik heb nu geen tijd, want ik moet naar een vergadering en dat kan lang duren. Nou, zei ze, dan gewoon niet de trap verven. Want ik zal wel in bed liggen eerst ik toe eens best. Ik ken dat met die vergaderingen. Maar denk eraan, zei ze, ik verf alleen de eerste, de derde, de 5e. En dan kan ze via de 2e, de 4e, de 6e en zo naar boven komen. Zeg, prima. Trouwens, ik kom laat toe, wat ik al gedacht had. Vuil op gehad. Maar ja, goed, het ging goed. 2, 4, 6, 8, ik kom boven. Ha, gelukkig, hè. Maar non, dit hou ik leeg in de keuken aangelaten. Ja. En toen dacht ik, nog eens terug.
naar honger, want als mijn vrouwke voor mij wakker wordt en die ziet dat het leeg in de keuken nog aan is, dan brandt de lamp. Ik denk, de trap nog eens bekeken. Wie moet ik nu hier af? Och, ik denk met z'n wat, we hebben zo'n oude leuning, zo'n brei. Ik denk, die gaat via de leuning omleeg, hè. Oh, ik niet moeten doen. Dat wordt een slag. Ik had gar niet eraan gedacht dat onder de pool staat. Dat stuk zo hoog boven de leuning uit. Ik had me pijn gedaan. En die was wakker geworden. Hè. Die riep nog best dicht op. Ik zeg, ja. Dan kom we langs de trap omhoog, want ik heb maar alleen de leuning gedaan. Echt waar. Ik heb 3 weken in het kerkkoor metgezongen als sopraan. Niemand heeft het gemerkt. Het was zo erg, ik ben bij de uroloog terechtgekomen in het ziekenhuis. Ja, zei er, die bekeek me eens van honger. Dat ziet er niet goed uit, zei er. Dat wordt een operatie. Hij heeft er me geopereerd, 6 weken later moest ik terugkomen. En zei er, hoe gaat het? Ik zeg, oh, het gaat. Hè. Kijk er mijn vrouwtje aan en u, mevrouwtje. Hoe zit hij het gaat, hè? Kijk er ons allebei aan. En hoe gaat het nu met de seks? Oh, ik denk, wat heeft hij er met te maken, dacht ik zo. Kijk mijn vrouwtje aan, die kreeg ganse rode oren. Mij broek de zweet uit. Ja, zei er, hoe gaat het nu? Goed, gaat het slecht? Zeg ik, oh, op en af. Wat heeft hij er met te maken? Geer mocht dat allemaal weten. Ik zal het euch vertellen en tieten terug. Ik lig met mijn vrouwtje in bed. Midden in de nacht begint mij die te roepen. Tjöke meer, tjöke meer, tjöke meer. Wordt mij te veel. Ik ben naar honger gerend. Komt die ook naar honger wat best doen? Ik zeg hier op een laptop een 3-daags arrangement geboekt in Friesland. Hotel Tjökemeer. Ik zeg, ja, dat wou ze toch, hè. Is er nog meer zits? Ik zeg, maar dat is meer. Ik zeg, kijk maar zie, een 3-daags arrangement met 2 overnachtingen. 2 maal ontbijtbuffet, 1 diner, gratis fietsuur, wandelroutes, alles erop en eraan. Wow, fijn, zei ze, meneer Goonder. Zeg, ik pak de koffers mee. En hoe komt het? Je gelooft het niet, met mijn vrouwke, ze zeggen wel een vrouw kent niet auto rijden, maar mijn vrouwke heeft de ganse weg alleen naar Friesland gereden. Ja, en zonder navigatie en zonder tomtom, dan mocht je wel eens verklappen. Dank u wel. Echt waar. Die heeft de ganse weg alleen gereden. Ik hoefde met te zeggen, hier af, ging die daar af. Ik zeg, hier af, nee, daar af. Zo goed was die de weg. Een 3-daags arrangement met 2 overnachtingen in de auto. Echt waar. Wie wil er 's morgens aankomen, dan 3e dag, waarvan net op tijd voor het ontbijt. Hebben we het diner direct erachteraan gegeten. Want we moesten om 11 uur uit het hotel zijn. Ik zeg, nou, we nog 1 groot voordeel. En wat is dat dan, zei ze. Zeg, de koffers zijn al ingepakt. Ja, echt waar. Echt waar. Dat is nu nog langer om in Friesland te komen als 35 jaar geleden wie we pas getrouwd waren, wie we naar Oostenrijk gingen. Echt waar, dat moet ik nog even vertellen. We waren pas getrouwd, gingen naar Oostenrijk, komen terug, zei ze tegen mij, jong, ik ben in verwachting. Zeg, proficiat. Ik kreeg voor de eerste dochter. 3 jaar later zeg ik, zullen we dan nog eens hergaan naar dat soort plaatsje? Ja, leuk, zei ze. We komen terug, jong, zei ze, ik ben zwanger. Zeg, alweer? Zeg, proficiat. Ik kreeg voor de tweede dochter.
Nou, toen zeg ik een jaar of 6 later, ik zeg, dat wordt toch fijn, dan was er, ik zou nog eens die vakantie boeken. Ja, Gerrit, zegt ze, maar dan haal ik wel de pil. Ik zeg, de pil? Waarom dat? Ja, zegt ze, ik hoef geen kleine meer, 2 is genoeg. Ik zeg, toe, ga eens geen pillen slikken, ik neem wel maatregelen. Oh, zegt ze, ga ze dich dan laten helpen? Zeg, nee, ik ga de vakantie annuleren. En nu ga ik mijn buurt annuleren. Ik ga nu gaan doen wat iedere buurtredner deed. Ik zeg tegen hen allemaal, al af, want deze jongen gaat nu hier af.